Om 8:00 komen ze al hierheen. En dan bent er tienduizenden die het gaan nettelen in de BM. En zo'n prottes ben prachtig om te zien. En vragen ze waarom die volgens net met elkaar in aanraking komen. De prottes schieten alles onder. De auto's, de dieken. Prottenmensen hadden les van. Maar net Else niet, want ze vinden het prachtig mooi om te zien. Dogs? Ja, ik vind het wel heel prachtig mooi. Nou, het is gewoon een geweldig gezicht om te zien. Hoe ze hier omvliegen. En nou, zoals zei het gaat altijd goed. Ze vliegen in elkaar erom. Ja, het is prachtig. Het is prachtig. Die houdt van vieze banden, maar het is prachtig om te zien. Ze schieten overal op. Had je er geen les van? Stonkt dat net? Nee, de auto zit er alleen nog wat onder. Maar verder hebben we er net last van en het stonkt ook net. Daar zijn we geen last van. Nee, we hadden momenteel echt net van de poep. Nee, dat hebben we net. Nee. Ik had dat nooit meemaken dit. Ik zie er echt versteld van. Ik zit dan in de kamer, ik zie vader, ik zie achter, ik zie overal waar komen. Ik denk, machtig gezicht. Ze komen bij de voetbalondel en ze komen bij de hervormde kerk bij zo'n prutten te zien. En het is, ja, het is heel mooi. Nee, ongeveer een jaloe met je al vlijt te gaan, binnen plots blijkbaar een beetje weer geworden. Het werd er aardig stil, als ik je naar bed. Ontmoen. Verrassend dichtbij. RTV en